Het ging wat op en aan met de zinnen, met de bewolking. Maar verder is nog wel noffelijk waren. Net al te sterke wind. En dan viel het, als de zinnen erbij is, warmer aan. Maar hoe de temperaturen sprutsen, het is te koud voor de tijd van het jaar. Hoe daar zijn 1, 2 graden te koud. En in de nacht binnen dat nog meer graden. Wel, joen en vannacht. Er komt stadig gewoon meer en meer bewolking. Zou er een spatje rein uitvallen, het zou zomaar kunnen. Maar ik houd op meest of heel dal droog waar. En een temperatuur zou bij de 3 en 6 graden. Want letter in de nacht klaart het ik weer wat meer op. Op de Heiloon zijn 8 graden en de noord-noordwestenwind, zwak of matig, krijgt 1 en 4. Nou, daar blijft het dan niet bij. En morgen ja, morgen ik een dag met zinnen, met bewolking. En ik denk dat het noordoosten de meeste bewolking had en het zuidwesten de meeste zinnen. En de temperaturen die zullen samen bij de 13 graden in liggen. Ja, de wind nog altijd nu het noord-noordwestwaai en die is zwak op zijn heegst matig. Dan zetten we terug naar de nacht en hebben vroegstående groen op de meeste plekken, want dan wordt het zo'n 2, 3 graden, een koude nacht. Ja. En zeggen we dan vooruit, tongetje, droeg waar, temperatuur 13 graden. Vreed, zo'n 12 graden. Eerst zinnen, letter ruimwetter. Sneeuw, betekent ruim en dan 12 graden. Nee, dat is te koud voor de tijd van het jaar. Sneeuw, zucht er bij wat beter uit. We moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.